Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel, die helpt. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft. Goedemiddag, 6 VWO Wiskunde B. Welkom bij Wiskunde met meneer Snel. Vandaag bespreken we som 32 van hoofdstuk 12. Dus laten we snel maar even kijken naar bord. Ze zeggen de baan van P is gegeven door de parametervoorstelling x als functie van t is min 1 plus 2 cosinus t en i bla bla bla. Oké, nou wat je dan kan doen is, je kan het in je rekenmachine zetten om te kijken wat er eigenlijk gebeurt. Jouw rekenmachine heeft een speciale mode om parametervoorstellingen te tekenen. Dus je gaat naar mode, dan staat hij normaal op function, zie je dat? Maar je kiest parametric. En als je dat doet en je gaat kijken bij i is, dan ziet het er opeens allemaal anders uit. Bij x vul je dan in min 1 plus 2 cosinus t. En bij i vul je de formule in voor i, dat is 3 plus 2 sinus t. En dat kan je dan tekenen in het standaard window. En dan zie je, dat is raar, want het was nog niet een hele cirkel, want t loopt van 0 tot 1,5 pi. Dus dat moet je dan invullen bij je domein van 0 tot 1,5 pi. Bij window. Je hebt een extra dingetje bij window, namelijk t min en t max. En t step moet je vanaf blijven. Nou, dan krijg je dit. Maar meneer, dit ziet er niet uit als een cirkel, die is plat gedrukt. Zie je dat? Om de cirkel mooi in beeld te krijgen, moet je eerst eventjes een zoombox maken waar de cirkel in zit. En dan even de x-as erbij, is mooi. Zo. En dan zie je dat het nog steeds niet mooi rond is. Maar als je dan vervolgens op zoom z-square zet, optie 5, krijg je een prachtige cirkel in beeld. Zie je dat? Dit is hem. En met trace kan je dus nu ook zien. Bij t is 0 is hij daar. Als t toeneemt, dan loop je zo over die cirkel heen. Ja, dat is het idee. Oké, maar wat willen ze van ons? Bij som A, teken de baan van P. Hoe kun je dat doen zonder rekenmachine? Nou, je moet je realiseren dat het middelpunt van de cirkel, dat kun je aflezen, dat is min 1,3. Namelijk de min 1 uit de formule voor de x en de 3 uit de formule voor de y. De straal is, ik zou de R anders maken voor jullie, wacht, de straal is 2. En nu weet je bijna al die hele cirkel. Dus laten we het eventjes tekenen. X-asje, y-asje, stapjes van 1. Dat vind ik wel erg dun. Zo, oké, 1, 2, 3, min 1, min 2, 1, 2, 3, min 1, min 2, x, y. Oké. Dat middelpunt is min 1,3, dat zit hier. En de straal is 2. Dus je krijgt in feite deze cirkel. En omdat dat domein is van 0 tot 1,5 pi. Krijg je alleen maar dit deel van de cirkel. Dus dit is hem. Oké, nou. B. De baan van B snijdt de y-as in punt A. Breken exact de coördinaten van A. Oké, mensen, dit kan je op twee manieren doen. Je kan zeggen van, ik ga oplossen, x is 0. En dan krijg je dus min 1 plus 2 cosinus t is 0. Ofwel 2 cosinus t is 1. Ofwel cosinus t is een half. Nou, cosinus t is een half bij een derde pi. Dus t is een derde pi op dit domein. Hij doet het alleen maar hier. Hier is hij niet meer in het domein. En dan kan je die 1 derde pi invullen in x en y. En dan krijg je de coördinaten van het punt. Dus dan krijg je x van een derde pi is min 1 plus 2 cosinus een derde pi. Maar meneer, daar komt toch 0 uit? Ja, want cosinus een derde pi is een half. 2 keer een half is 1. En min 1 plus 1 is 0. En de y-coördinaat, ook van de derde pi, krijg je 3 plus 2 sinus t. Nou, de sinus van de derde pi is een half wortel 3. Een half wortel 3 keer 2 is gewoon wortel 3. Dus het antwoord is 3 plus wortel 3. Dus de coördinaten van A zijn 0,3 plus wortel 3. Dat is manier 1. Manier 2 is dat je gaat Pythagorassen. Kijk,
Dit is een rechthoekige driehoek. Deze zijde is 1, deze zijde is 2. Deze zijde, kan je uitrekenen, is wortel 3. Dit stukje is ook 3, dus de hoogte van A is 3 plus wortel 3. Zie je dat? Dus om vraag B te beantwoorden van waar zit dat punt A eigenlijk, heb je die parametervoorstelling eigenlijk niet nodig. Je kan het ook gewoon met Pythagoras doen. Maar zij willen natuurlijk hier dat je het met parametervoorstelling doet. Oké, som C. De baan van P snijdt de lijn L. I is x plus 4 in de punten B en C. Bereken de coördinaten van B en C. Oké, nou dit is toch wel grappig. I is x plus 4. Die kunnen we niet zomaar invoeren in de grafische rekenmachine. Want we hebben geen I is. Maar wat we wel kunnen doen, is deze lijn vertalen naar een parametervoorstelling met x is t en I is t plus 4. Hoe weet ik dat dit de parametervoorstelling is van die lijn, dames? Ik weet dat doordat ik die t gelijk heb gesteld tot x. Dus die x kan ik invullen hier voor die t en dan, ja, dan krijg ik die lijn. Dus laten we even kijken of dat werkt. Ik ga de lijn invoeren als parametervoorstelling. X is t en hier t plus 4. Dan krijg ik op zijn minst een stukje van die lijn. Hopelijk. Ja, dit stukje krijg ik en dan moet ik hem doortrekken. Maar omdat mijn t loopt van 0 tot 1,5 pi... zie ik de negatieve waarde voor t niet. Dus die lijn die loopt zo. Ik hem hier eventjes in tekenen, ongeveer. Dit is hem. Hij gaat waarschijnlijk, hij gaat niet door het middelpunt, maar ongeveer. Dus we moeten dit snijpunt berekenen. En dat moet ook nog eens een keer exact. Hoe doe je dat? Nou, je kan de i, dan kan je de i van de cirkel invullen. Namelijk 3 plus 2 sinus t. Dit is de i van de cirkel. En de x van de cirkel kan je voor deze x invullen. Dat is min 1 plus 2 cosinus t. En die plus 4 heb je dan nog steeds. Hé, hey, dit is een vergelijking voor t. Die kunnen we proberen op te lossen. Nou, kijken of we dat kunnen. Ja, kijk eens. Die min 1 en die 4 samen zijn 3. En aan de andere kant van de vergelijking heb ik ook een 3. Dus al die stomme constante getallen die vallen weg. Dus ik hou over, 2 sinus t is 2 cosinus t. Nou, dan kan ik ook nog door die 2 delen. En ja, wat moet ik nou? Wat moet ik nou doen? Dit is helemaal niet leuk. Sinus en cosinus. Ik wil sinus sinus of cosinus cosinus hebben. Wat kan ik hier doen? Kon ik een cosinus schrijven in termen van een sinus? Weet je nog? Dit is een sinus. En dit is een cosinus. Van 0 tot 2 pi. Als ik die sinus een stukje opschuif, krijg ik een cosinus. Hoe ver moet ik sinus opschuiven om een cosinus te krijgen? Pi? Een half pi. Oké. Dus dan doe ik t plus of min. Je wil dat de sinus naar links schuift. En naar links schuiven is met een plus. Dus is inderdaad een plus. Dus dan krijg je als vergelijking sinus t is sinus t plus een half pi. Oké, nu heb ik de vorm sinus iets is sinus iets. En dit kan ik opschrijven als t is t plus een half pi plus k keer 2 pi. Dat was dat standaard regeltje voor het oplossen van die sinus. En er hoorde ook bij t is pi min t plus een half pi. En die min hoort hier bij dat hele ding. De min hoort bij de hele binnenkant van de sinus plus k keer 2 pi. Nou, deze heeft geen oplossing, want hier staat 0 is gelijk aan een half pi plus k keer 2 pi. Een half pi. Plus k keer 2 pi. Dus dit heeft geen oplossing. Maar dit wel. We werken de haakjes even uit. Dan krijgen we pi min t min een half pi plus k keer 2 pi. Die t kan aan de andere kant, dan krijg je 2t, je krijgt pi min een half pi, dat is gewoon weer een half pi, plus k keer 2 pi.
En dan moet je nog de twee delen. Dus krijg je t is een vierde pi plus k keer pi. En de oplossing op het domein van 0 tot 1,5 pi zijn dan t is een vierde pi of t is 1,14 pi. Nou, en als je dan de coördinaten van die punten wil weten, dan moet je deze waardes voor t weer gaan invullen in de formule voor x en y. Dus dan doen we x bij een vierde pi is gelijk aan min 1 plus 2 cosinus een vierde pi. Misschien gaat hij wel door het middelpunt. Oké, okay, dit is een vierde. Oké, okay, niet leesbaar, sorry. Een vierde pi. Goed, de cosinus van een vierde pi is een half wortel 2. Dus dit wordt min 1 plus wortel 2. En de y van een vierde pi geeft 3 plus 2 sinus t. 3 plus 2 sinus vierde pi geeft 3 plus wortel 2. Is het nog een beetje te volgen, mensen? Oké, okay, mooi. En dan moet je ook nog die 1,14 pi invullen. Dus. En sommige mensen vinden dat moeilijk om een getalletje groter dan 90 graden in te vullen in de sinus. Maar het valt eigenlijk best wel mee. Kijk, hij is gewoon pi opgeschoven de binnenkant. In plaats van een vierde pi heb je 1,14 pi. En wat gebeurt er met een cosinus als je een pi opschuift? Hij wordt min. Als ik deze functie opschuif over pi, dan gaat hij op zijn kop staan. Zie je dat? Dus dit wordt gewoon min 1 min wortel 2. En op dezelfde manier krijg je ook die y van 1,14 pi. Is 3 plus 2 sinus 1,14 pi. Dat geeft ook zo'n minteken, dus dan krijg je 3 min wortel 2. Nou, dit zijn de coördinaten van b en c. Dit zijn de coördinaten van b. En dit zijn de coördinaten van c. Ja! Je hebt aan het begin van cosinus naar sinus omgezet. Hoe bedoel je? Ja, die sinus is cosinus. En dan de cosinus is gelijk aan sinus t plus een half. Ja. Maar kon je ook in plaats van de cosinus naar sinus omzetten? Ja, dat kan. Dan ga je de sinus schrijven als cosinus. Ja. Ja, dat kan. Kijk, de cosinus is dit. Als ik de cosinus een half pi naar rechts schuif, krijg ik de sinus, toch? Ja. Dus ik had die eerste sinus, die had ik ook kunnen schrijven als de cosinus van t min een half pi. Ja, dan ga je die x. En dan had ik het allebei als cos dit is cos dat, en dan had ik hetzelfde uitkomst gekregen. Oh. Ja? Goeie vraag. Zijn er nog meer vragen? Casper, misschien? Meer vragen, opmerkingen? Lukt het op je rekenmachine? Ben je überhaupt dit aan het doen? Of? Ja, heel goed. Oké, okay. Nou, dan gaan we nog even naar D. En dan zijn we alweer er doorheen. Ze zeggen, bereken in twee decimalen nauwkeurig voor welke waarde voor t, punt p zich links van de lijn i is min 2 bevindt. Oké, okay. Hey mensen, dat is deze lijn. Ik zal hem even met een kleurtje aangeven. Die. Voor welke waarde voor t zit ik hier? Nou, het hoeft niet eens exact. Dus wat je kan doen is, je kan gewoon de formule voor i invullen, voor x, hè, want x moet kleiner zijn dan min 2. Invullen in je rekenmachine in de andere modus. Dus we zetten hem weer terug op mode function. Dan vullen we voor i 1, laat ik even opschrijven wat ik ga doen. Dus we gaan invullen in de rekenmachine. I 1 is de formule voor x, min 1 plus 2 cosinus t. En i2 is min 2, want hij moet onder de min 2 zitten. En dan kunnen we dit gewoon plotten. En dan weten we wanneer hij eronder zit. Dan doen we gewoon kalk-intersect. Kalk-intersect. Oké. Okay. Min 1 plus 2 cosinus t. Maar omdat we in de modus i is zitten, hebben we hier een x op de rekenmachine. En hier die min 2. Nou, eventjes in het standaard window. En zet terug, dat is leuk. Dan maakt hij de x as mooi voor pi. Nou, dit is hem.
En dan tekent hij ook die min 2. En dan, ja, dit is natuurlijk 0 pi, dus een half pi, dus pi is 1,5 pi. Dus hier gebeurt er bij dit snijpunt en dit snijpunt. Dus dan zeg ik ook intersect geeft. En dan vertaal je het meteen weer even naar t. Dus dan zeg je second trace intersect. En dan willen we i1 en i2 snijden en we willen dit snijpunt hebben. En dan zegt hij, dat zit bij 2,0, hoeveel decimalen? 2 decimalen keurig, oké. 2,09. En die andere, second trace intersect. Dan moet je het andere snijpunt doen. Beetje kinderachtig natuurlijk. En dan komt hij uit op 4, hey. Maar dat is toch meer dan een halve pi? Toch? Maar we zagen toch in het plaatje dat hij het gewoon twee keer deed? Oké, okay, dat is interessant. Even kijken. Dit is die cirkel. Hier is die min 2. Ja, dan krijg ik twee waardes in de buurt van de halve pi. Oké. Okay. Heeft iemand enig idee hoe dat kan? Dat ik niet gewoon twee antwoorden krijg van mijn 0 tot 2 pi? Dat is toch raar? Kijk, dit is... Oh, wacht even. Nee, 2 pi is natuurlijk 6. Oh, hij doet het gewoon... Ja, wel... Kijk, die 4, nog wat, dat is iets meer dan, dan gewoon pi. Dus dat zit gewoon keurig binnen mijn domein. Ik was zelf even in de war. Dus daar komt hij nog een keertje. 4,19. Dus van t is 2,09 tot 4,19 zit de x-coördinaat van de cirkel aan de linkerkant van de lijn x is min 2. Mooi hè? Zijn hier vragen of opmerkingen over? Dat was net een goede vraag van Ibe, maar misschien zijn er nog andere leuke vragen. Van onze gastleerling misschien. Nee? Kan je het een beetje volgen als 5 VWO wiskunde B, man? Nee. Nee, het komt omdat je nog geen sinus en cosinus hebt gehad bij wiskunde B. Maar dat komt in hoofdstuk 8. Oké, okay, dan sluiten we nog even af. Dankjewel voor de aandacht. Tot de volgende keer. Dag. Dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen, snel die huil. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft. Hij kan zien als je het onverschrijft. Meneer Snel bro, ja dat is een feit. HBO of universiteit. Meneer Snel die zorgt dat jij bereikt. Tienen halen, je zou niet gaan vallen. Deze les is gratis, je gaat niet betalen. Om meneer Snel valt niet te haten. Vertel je moeder of vertel je vader. Ja, dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen, snel die huil. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft.